Ha vrienden, leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe vlog. Vandaag heb ik eindelijk mijn nieuwe grasmaaier gekregen. We gaan een elektronische, stabiele selfie stick unboxen. Het is een handige gadget voor in onze vlogs, maar we gaan eerst eens even kijken hoe het is met ons project Schaapskooi. Want het is tijd voor de grote schoonmaak. Welkom in ons buitengewone leven. Wij zijn Puk, Erik en Evie en we doen alles net even anders. We houden van energieke, positieve en gezellige dingen, we steken graag onze handen uit de mouwen en we zijn dol op onze dieren en het buitenleven. Daar ben je plukken. Ondanks dat buitenleven zijn we toch best wel gewoon. Misschien buitengewoon. We nodigen je uit om een kijkje te nemen, want we zien overal projectjes in en om het huis en die gaan we aanpakken. We nemen je mee op onze reis. Like de video en abonneer op ons kanaal, zo help je onze vlog groeien. En als je klikt op het bel-icoon, dan krijg je iedere week een melding als er weer een nieuwe vlog online staat. We leggen onze herinneringen vast en delen een stukje van onze geschiedenis met jou. Misschien kunnen we je inspireren om nog intenser te genieten van de mooie dingen in het leven. Zullen we beginnen? Kijk, zooi. En die zooi moeten we opruimen. Dit vind ik altijd een groot nadeel van opruimen. Is dat die zooi overal staat. Er staat overal troep en zooi. Het is voor mij nog moeilijk te geloven dat het dadelijk allemaal opgeruimd is. En dat we een mooie, gave schaapskooi hebben. Wat misschien wel leuk is om te vertellen is dat het konijn van de buren meermaals ontsnapt is, Blackie. En die heeft hier dus een hol gemaakt en dat wil ik je even laten zien. Kijk, hij heeft hier een hol gegraven. Hier lag natuurlijk het hout allemaal overheen. Zie je, daar zit het konijnenhol en dat loopt helemaal hier langs. Langs de zijkant van het schuurtje. En dan hier heeft hij zijn uitgangetje naar buiten toe. Kan hij de paardenwei in. En hier heeft hij als zand gelaten. Dus hier ligt een enorme lading rotzooi die we nog op moeten ruimen. Wij gaan nog Door tot hier ongeveer. 21. Vind je wel een beetje een stoffig mannetje? Eeuw. Oh! Deze die gaan we ophangen aan de buitenkant. Ja, en daar staat nu allemaal nog troep bij. Maar goed, ik kan even niet op letten. En deze laten we pyrograferen. Dus dat is inbranden. En daar komt de naam de Schaapskooi op. Zo, dat was knetterhard werken vandaag. Ongelooflijk. Ik ga je heel even laten zien wat we gedaan hebben. Ik ben wel een beetje trots op hoor. Kijk. Kijk, daar ligt het zand. Gaaf hè? Het ligt helemaal dicht. Alleen het voorste stukje hier moeten we nog even een beetje harken. En dan kunnen we de tegels morgen erin gaan leggen. Ah, doen we even. Wat is dat? Dit is een boya BYMM1. En Met een dode kat erop, zo noemen ze dat. Dead Cat. Ik wist niet dat zo'n ding zo heette, maar aldoende plopkap. leert men. Speciaal voor vloggers. En dit is waar het om gaat. Dit is de Osmo Mobile 3 Combo. Superleuk ding. Als je afvraagt wat is het. Het is een stabilizer. Dus die zorgt ervoor, speciaal voor vloggers, dat je niet zo'n beeld hebt als je aan het vloggen bent. Maar dat is een dode kip, zeg maar zo. We hebben hier een dode kat en een dode kip. Een dode kip op een stokje. Oh, dat is hem al. Wat is deze dan? Een doosje. Een Een doosje voor Koosje. Deze dode, ja, dat doet hij wel altijd graag. Nou, het ziet er wel super slik Met een, uit. Oh, hier hou ik van. Oh, dit vind ik mooi. Ah, wat dat leuk. is hem. We zijn nu de DJI Mimo app aan het downloaden. En die verbindt met Bluetooth je telefoon met de DJI Osmo Mobile 3. Dus ik ben heel benieuwd Met de dode kip? hoe dat gaat. Doe nog eens. Dit zijn echt vette shizzles. Nou, hij volgt mij nu. Ik ben nu de camera aan het filmen. Dus dat betekent als ik ga bewegen,
dat hij met me meebeweegt. Er is iemand zo blij, zo blij. Want... Wat zit er tussen? Ja, dan moet ik dus dit. Moet dus hierin. Daar komt de bruid, de garage uit. Ta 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 ta. Nou, proef op de som. Yeah! Woehoe! Je verliest iets. Dat hoort erbij, dat is als die vol is. Ja. Dat is heel hypermodern. Als die vol is, dan valt hij er automatisch vanaf. Hey. Met de hoeveelheid gras die wij hebben, sneuvelt er nog wel eens een grasmaaier. Dit is grasmaaier nummer 4 in de 8 jaar dat we hier wonen. Maar ja, dit was dus stuk. Dit zit bovenop waar Erik dan zeg maar aantrekte om hem te starten. Maar ja, dat was hartstikke stuk. Dus grasmaaier nummer 4. En dat is eigenlijk altijd een feestje voor Erik. Die is altijd blij met nieuwe goodies. Lukt het, schat? Nou ja, en dan hebben we dus dit grasveld. Dit is het kleinste grasveld. Daar staat het gras heel erg hoog. En dan hebben we aan de zijkant en aan de voorkant van het huis nog. En ook nog de weilanden die we gewoon netjes kort maaien als de paarden erop hebben gestaan. Ja, terwijl ik hier in het grasmaaien ben, is de boer hier achter het veld aan het gieren. Mijn god hé. Leuk hè, wonen op het land. Ik denk dat je blij mag zijn dat er nog geen geurvlogs zijn uitgevonden.